Ja, Emily, hoe is dat voor jou om F1 Academy te rijden? Ja, ik ben erg blij dat ik daar mag rijden, ook met MP Motorsport. Daar heb ik al eerder mee gereden in Spaanse Formule 4 in 2021. En ja, het is erg leuk met meiden nu. Normaal ben ik met jongens gewend, maar ik ben erg blij dat ik daarin zit. Is dat niet anders, meiden onderling? Nou, qua rijden merk je vrij weinig. Misschien soms een paar dingetjes dat je wat meer risico kan nemen. Maar ja, met rijden merk je het weinig, alleen op de paddock, zeg maar, in de grid. Dus, ja, want je bent gewend altijd vanuit het kart al om tussen de jongens te rijden. Hoe was dat destijds, dat jij als talentvolle karter tussen de jongens reed? Ja, voor mij normaal, want in principe groei ik op met die gasten waarmee ik heb gekart. Dus die ken ik al vanaf kleins en dan ben ik niks anders gewend. En ik vind dat dat ook gewoon zo hoort. Dus. Heb je altijd die droom gehad voor richting de formuleauto's te gaan? Ja, toen ik klein was, dan was dat natuurlijk iedereens droom. Als je als karter begint, dan wil je altijd in de Formule 1 of ergens terechtkomen. Maar toen ik eigenlijk ouder werd, toen dacht ik van dat ik zou gaan focussen op misschien GT's of iets anders. Want ik zou eigenlijk eerst KZ gaan rijden met karten, maar toen kwam Formule 4 op mijn pad. En het jaar daarna W-series. Want W-series was net opgestart en toen kwamen we met het idee van oh, misschien kan ik daarop focussen. En doordat is Formule 4 op mijn pad gekomen. En vandaag de dag sta ik nu hier bij F1 Academy. Dus, ja, hoe was dat vorig jaar? Dat jaar, of ja, bijna jaar, want het werd vroeger eerder gestopt. Maar hoe was dat om in de W-series te rijden? Het was wel een gave ervaring. Ik ben ook dankbaar dat ik daar aan mee mocht deelnemen, want ze hebben best wel veel voor me betekend. Het was wel een moeilijk seizoen, want we hadden bijna geen testdagen en dan een half uur vrije training om de baan te leren kennen en een goede setup te vinden voor de quali. Dus dat was wel best wel lastig en soms frustrerend. Maar we zijn wel blij dat ik daar mee mogen doen. Dus. Ja, en dan nu, dit jaar F1 Academy, ook door de Formule 1 zelf ondersteund en opgezet. Je rijdt over MP Motorsport. Hoe gaat het tot nu toe, dit jaar? Gaat wel beter dan de andere jaren. Wat ups en downs, soms gaat het wat minder, soms gaat het beter. Maar ik heb wel mijn eerste podium gepakt dit jaar. Ik had gewonnen in Barcelona en hier op Zandvoort was ik een keer tweede. Maar ik wil nog wel beter bereiken, want soms gaat het wat minder en soms gaat het wat beter. Dus, ja. En je zei net, er komt er nog eentje aan op een mooie baan. Ja, de laatste race is in Austin, dat is in oktober. En ja, ik vind dat wel een mooie baan, een van mijn favorieten ook. Ik ben er één keertje geweest, gewoon op een track day, maar ik kan niet wachten om daar te rijden in een Formule Auto. Dus. En dan na de F1 Academy, wat is je droom? Wat daarna is, ik heb nog... Ja, dat is een goede vraag eigenlijk. Ik zit misschien te denken om te focussen op Amerika. Of misschien blijf ik gewoon in Europa. Maar het lijkt me ook heel erg gaaf om LMP-auto's te rijden. En ik wil ook nog ooit een 24 uur race met mijn vader doen. Die staat ook op mijn bucketlist.